Hoe komt dat onderzoeken krijg uit de Sjen? Want dat gebeurt net op het gemeentehuis, denk ik. Nee, onafhankelijk vonden we ook heel belangrijk. Heeft Beerschot ook goed aangegeven. Het gebeurt allemaal buiten het gemeentehuis. Dus als er mensen worden uitgenodigd voor interviews, buiten het gemeentehuis. Als er een mailing is, het gaat allemaal niet via het gemeentehuis. Beerschot regelt dat allemaal. De oppositie kan hem wel vinden in dit onderzoek. Zij willen graag dat ook het college van B&W onderzocht wordt. De opdrachtgever is nu de burgemeester geworden. En dat betekent eigenlijk dat wij wel vertrouwen hebben in de objectiviteit. Waarom is de burgemeester dan objectiever? Want dat is toch ook onderdeel van het college? Daar heb je helemaal gelijk in. Ik zou ook veel liever hebben dat ons voorstel was aangenomen, dat de raad de regie zou nemen. Maar dit is een goed compromis, want de burgemeester, ja, die is er pas. Dan mag je ook aannemen dat hij geen onderdeel uitmaakt van de problematieken die er waren of nu zijn. De groep slachtoffers is nog net heel gereisd en roept mensen mooi klachten op haar te melden, zodat het net zo aanrent als in 2007. Doet die bij een tevredenheidsonderzoek van datzelfde bureau Berenschot al blikken dat leerlingjaanden het bepaald net goed dienen. Toen hebben wij een bijeenkomst gehad in het Fries Paardencentrum in Drachten. Daar ben wij west met een van de mensen van bureau Berenschot. En dan zit je daar en dan is er van de hele club er maar één die de vinger opsteekt. En vervolgens uit het onderzoeksbureau ik van ja, wat mat vind je mij? Dus daar is vervolgens ik niks mee dienen. Dat is heel jammer en ik hoop net dat we nou weer hetzelfde krijgen. Nou ja, we leven nu in 2013. Ik sta hier nu, ik ben de opdrachtgever. Er komt een rapport. De bedoeling is dat het rapport gewoon openbaar wordt. En dat wordt ook behandeld in een openbare raadsvergadering. Al met al is het een dreig dossier in het eerste jaar van zijn burgemeesterschap. Nou ja, als je als burgemeester binnenstapt en je treft dit aan, dan is dat meteen een pittige klus. Ja? Je wil graag anders binnenstappen, maar ja, je weet het hoort bij het vak waar je inrolt. En dan kan je het beter ook aan het begin van je periode hebben, laat ik het zo zeggen, dan dat ik al 3 jaar, 4 jaar had gezeten. Want dan had ik ook iets gemist.